Welkom bij Extra Journaal, nieuws uit Curaçao, vers van de pers. En dit is het nieuws van vandaag. Directeur Gilbert Martina van Curaçao Medical Center benadrukt dat de veiligheid van patiënten en werknemers bovenaan staat. Zolang die niet gegarandeerd wordt, zal het ziekenhuis niet haar deuren openen. Hij reageert ermee vandaag in de Extra op verschillende berichten in de media dat de veiligheid niet gegarandeerd zou zijn als het nieuwe ziekenhuis dadelijk haar deuren opent op 15 november. Volgens Martina wordt er hard aan gewerkt en staat de veiligheid bovenaan, dus gaat het ziekenhuis niet van start zolang die niet gegarandeerd kan worden. Gisteren heeft de politie een tweede verdachte opgepakt voor de moord op de 23-jarige Gentiel Veller. Die werd op 2 september om 10 uur 's ochtends doodgeschoten in zijn auto terwijl hij stond te wachten voor een broodjeszaak aan de Krakkersbaiweg. Eerder was al een 29-jarige Curaçaoenaar voor de moord opgepakt. Gisterochtend arresteerde de politie een 23-jarige Curaçaose man voor de moord. Minister van Economische Ontwikkeling Giselle McWilliam heeft gisteren vergaderd met een delegatie van Chinese ondernemers. Daarbij ging het onder meer om regels en wetten waaraan de ondernemers zich moeten houden, maar ook over de stijging van OB die de overheid heeft doorgevoerd. Momenteel worden nog steeds controles gehouden door het ministerie van McWilliam om te kijken of winkeliers geen hoge prijsstijgingen hebben doorgevoerd. Daarover zijn veel vragen in de Chinese gemeenschap. Eerder deze week berichtte de Extra al dat oud-minister van Financiën George Jamaluddin nog deze week zou worden overgebracht van Bonaire naar Curaçao. Vandaag meldt de krant dat blok 2 van de SDKK helemaal in orde is gemaakt voor de komst van Jamaluddin. Het Openbaar Ministerie heeft naar aanleiding van de berichten in de Extra laten weten dat het inderdaad de bedoeling is dat Jamaluddin naar Curaçao zal komen, maar dat ze niet kunnen zeggen, vanwege veiligheidsoverwegingen, wanneer dat gebeurt. Het bestuur van de Blauwe Partij, de partij MAN, zal vandaag bijeenkomen. En een van de belangrijke punten is de vraag of Steven Martina weer kandidaat zal worden gesteld voor de positie van minister van Economische Ontwikkeling. Voorzitter Yves Koop had er eerder al aangegeven dat volgens hem Martina weer minister kan worden. Ook Martina zelf heeft laten weten dat hij graag wil terugkeren als minister. Nu moet het bestuur zich erover buigen. Martina trad in februari van dit jaar vrijwillig af en Giselle McWilliam is momenteel minister van Economische Ontwikkelingen voor de partij MAN. Er is onrust binnen het korps over de dood van de 25-jarige Dayanira IJsden. Ze werd vorige week door de vader van haar 3 kinderen vermoord. Gisteren werd ze begraven. IJsden deed meerdere keren aangifte tegen haar ex, maar de politie wist de man niet te arresteren. Een broer van de man is politieagent. Andere agenten hebben tegen de Extra gezegd dat ze willen dat de zaak tot in de details wordt onderzocht. De Curaçaose softballsters doen het uitstekend tijdens het Zuid-Amerikaans kampioenschap in Ecuador. Van de 7 wedstrijden wisten ze er 6 te winnen. Gisteren wonnen ze nog met 11-4 van Ecuador. Vanavond staan ze in de halve finale tegen Colombia. Dit was Extra Journaal met nieuws uit Curaçao in het Nederlands elke doordeweekse dag. Tot de volgende keer.